De Tweede Kamer had justejoen de taalwet aangenomen. Nou is officieel vastgelegd dat het Friesk de tweede Rijkstaal is. Je mag Fries praten en schreeuwen met alle oerheden in Friesland. Opraat is ik dat het Rijk elke 4 jaar een nieuwe bestuursafspraak met de provincie maakt. Appie de Jongsbakkerij in Drachten is failliet. Van de 59 meiwerkers wordt ontslag onvregen. De 9 winkels, 2 in Drachten en de rest in Greensland, blijven voor eerst gewoon open. Er wordt besjoen dat een terugstart mogelijk is. Op vrijdag 14 juni zullen Willem-Alexander en Maxima in de kunde komen met Friesland. In Ljouwert staat het thema Doorsemen centraal. In Akrum de sporten slingeraap en meestklimmen. Op een Jouwer het Friesk Hinder, in Eerlehuizen de wettersport. In Starum stappen ze op een boot naar Noord-Holland. Riemen van der Velde doet niet meer van sportclub Heerenveen, zolang als de directie geen excuus maakt voor de column die het begin dit hier in de clubkrant te stieren. Het beteerjuste tussen voorzitter Veenstra en vertegenwoordigers van der Velde had niet opsmieten. Van der Velde is erevoorzitter van sportclub Heerenveen. Joen en vannacht heel bewolkt, het bloed droeg en het is een gratis alve. Mooi kans op een buiken, het is 17 graden. De zin komt er ook bij.